Krijgt de uitslag, ja, het Skiemels erg weer de eerste. Ja. En wat vinden jullie voor de uitslag? Nou ja, we blijven de grootste, dat is mooi. Maar het verdeelt al wel wat meer. Dus we zullen zien wat het met de onderhandelingen wordt. Want de voorlopige uitslag is nog als volgt? Ons belang treien, maar wordt de grootste. We hebben 242 stemmen. Zat het nou liek, het kreeg elke partij 2 zetels in. Traaien. Ja. Dus, en wat vinden jullie ervan? Nou ja, dat vind ik natuurlijk wel jammer. We hebben vorige periode 4. Maar het is wat het is. Wij hebben een peerstem verlen, maar we hebben wel 3 mensen in de riet. En dat is heel fijn. En eigenlijk wordt het nou joerd van Schiermonnikoog treien. En dat is prachtig om met z'n treien per groep de politiek te bedrijven hier. Ja, zo van een eerlijke verdeling? Ja, dat vind ik. Want dat kunnen we mooi, maar misschien een raadsprogramma maken. En dat, mooi maar. Dat willen wij graag. Volgens mij kan ik gefeliciteerd zezen. Dankjewel. Is het verwacht? Nou, nee, ja, we zijn heel erg blij met de extra zeten die we krijgen. Dat. En hoe ga je campagne vieren al rond de weekend? Nou, we hebben veel wel op social media toch ook wel gedaan. En we hebben gewoon een duidelijke flyer gemaakt, verdeeld over het eiland. En gesprek gegaan met de eilanders. Ze hebben ook met NL Doet een actie gedaan. Dus wel gewoon zichtbaar geweest. Ja. Of ik er daadwerkelijk in de gemeenteraad kom, dat is nog even uitzoeken natuurlijk. Het is nog een voorlopige uitslag. Waar ik zelf voor sta is natuurlijk het wonen is een heel belangrijk thema. Maar ook tussen jongeren, stem voor die jongeren. En het behoud van belangrijke cultuur en tradities hier op het eiland. En hoe is het jong vieren? We gaan nog even een drankje doen, maar dat komt helemaal goed.